nieuws, goed nieuws. Zoda, haal hier je superlekkere zoda. Ja, oké. Dat smaakt prima. Wat gebeurt hier al? Oh. Oh jee, dat smaakt goed. Geef me 10 flessen, nu. Wauw, zoda is een succes. En hé, ik heb nog maar 1 fles. Wow. Ik ben zo trots op je, Zet. Het is je dus echt gelukt. Dit is absoluut een onweerstaanbaar drankje. Wacht, ik krijg geen adem. Kipjes, ik krijg geen adem. Laat me los. Oh, ik laat je los. In ruil voor meer soda. Ja. Helemaal uitverkocht. Verandert dat vervloekte recept iedereen in soda verslaafde zombies? Pas niet, want dat zou te ironisch zijn. Wil soda. Dit is zo gênant. Maar toch, soda. Joehoe! Zed, hallo! Bucky, je bent geen... Je ogen zijn niet paars. Nee, die hebben de mooie kleur van... zoete karamel. Oh. Soda. Wat gebeurt er allemaal? Heb je daar niks van meegekregen? Oh. Oké. Okay. Door mijn soda is iedereen hier op school nu een soda-zombie. Huh. Dat is best ironisch, want soda heeft die zombies gemaakt. En jij verandert nu in een zombie om de zombies te stoppen. Bucky, help me! Ik ben zo blij dat er nog iemand is die geen... Wacht, wij hebben het allebei gedronken. Waarom zijn wij dan geen zombies? Soda-zombies. Hoe kan ik dat weten? Ik kwam eigenlijk alleen maar even kijken of je nog wat van die gezondheidssmoothies over hebt. Ze zijn fantastisch voor mijn huidje. Gezondheidssmoothies? Bedoel je mijn mislukte drankje? Wacht eens, dat hebben wij als enige gedronken. Die smurrie is vast het tegengif voor het soda-zombificatie-effect. Soda! Nodig om te overleven. Ik wilde maar een paar slokjes. Ik op hun hoofd. Of, nou ja, hun mond.